Welkom aan boord van de MSC Virtuosa. Welkom bij onze cruisevideo. In onze video MSC Preciosa scheepsbezoek kan je zien dat we begin dit jaar erg enthousiast zijn geraakt over MSC cruises. Om MSC weer een keer te proberen hebben we deze 5-daagse cruise geboekt. De cruise begint in Southampton. De dag erna zijn we in Zeebrugge. Daarna vaart de Virtuosa door naar Rotterdam. En de dag daarna gaan we naar Cherbourg. Na Cherbourg hebben we nog een heerlijke zeedag. En de dag daarna zit de cruise er alweer op en komen we 's morgens vroeg aan in Southampton. Blijf kijken en we laten je van alles van het schip zien, onder andere onze balkonhut. We vertellen je over het eten aan boord en we laten je ook zien wat je allemaal aan boord kan doen. En geloof me, je gaat je geen moment vervelen. Wij hadden tijd tekort. We beginnen onze reis op het station in Vlissingen. We gaan met de trein naar Rotterdam. En vanuit Rotterdam gaan we met de Eurostar-trein naar Londen. Omdat het Verenigd Koninkrijk geen lid meer is van de EU en geen deel uitmaakt van de Schengenzone, zijn er in Rotterdam veiligheids- en paspoortcontroles als je met de Eurostar naar Londen gaat. En houd er rekening mee dat je sinds dit jaar ook een ETA moet aanvragen om naar Engeland te mogen reizen. In Rotterdam is er voor de controles een aparte ruimte ingericht in het midden van perron 2. Je wordt geadviseerd 1 uur en een kwartier voor vertrek aanwezig te zijn. Wij waren ongeveer 2 uur van tevoren en moesten dus even wachten. Nadat je door de controles bent geweest, mag je door naar de wachtruimte. We waren er erg vroeg, dus het ziet er erg rustig uit, maar uiteindelijk was deze ruimte helemaal vol. Dat zien jullie zo wel bij het vertrek uit deze ruimte. Ongeveer 15 minuten voor vertrek van de trein roepen ze om dat je naar buiten mag richting de trein. Door de hoeveelheid mensen is het best even stressen of je wel op tijd komt. Het schiet namelijk niet echt op. Maar uiteindelijk komt alles goed. Je plaatst je koffers in de daarvoor ingerichte ruimte aan het begin van de wagon en handbagage kan je eventueel boven je zitplaats leggen. Dan ga je lekker zitten op je gereserveerde plek en voor je het weet ben je in Londen. De Eurostar komt aan in Londen St. Pancras International Train Station. Als je naar Southampton moet, dan moet je binnen Londen eerst doorreizen naar London Waterloo Station. We hebben nog een paar dagen Londen geboekt. Dus wij reizen met de Thameslink-trein door naar London Greenwich. De wijk London Greenwich is echt een aanrader. Het is er erg mooi en het is een prima plek om de drukte van de stad te ontlopen als je daar behoefte aan hebt. Daarnaast kan je ook gebruik maken van de Uberboot als vervoermiddel. Als je met je telefoon betaalt zoals wij hebben gedaan, betaal je daar nog geen 10 pond voor en het is een attractie op zich, zoals je kan zien. In Londen hebben we veel bijzondere plaatsen bezocht. Plaatsen waar je waarschijnlijk niet zo snel aan zou denken. Ben je nieuwsgierig? Hou ons kanaal dan in de gaten. Later dit jaar zullen we de video plaatsen van ons bezoek aan Londen. Voor onze reis naar Southampton vertrekken we met de trein uit London Waterloo Station. Als je de mogelijkheid hebt, dan adviseren we de treintickets zeker vooraf online te bestellen. Je kan hier enorm mee besparen. De online tickets waren ongeveer 19 pond per persoon. En als we de tickets op het station hadden gekocht, dan waren we 57 pond per persoon kwijt geweest. Wil je precies weten hoe je van Londen naar de cruise terminal in Southampton kan gaan? Kijk dan naar onze video met het openbaar vervoer van Londen naar Southampton Cruise Terminal Horizon. In deze video laten we je ook in detail zien hoe je in ongeveer een kwartier van Southampton Central Station naar de cruise terminal van MSC kan lopen. De controle en het inchecken gaat supersnel bij MSC. De grote koffers inleveren, de bagagecontroles en het inchecken duurt ongeveer 10 minuten. Ideaal! Daar is het schip dan, de MSC Virtuosa. We kunnen niet wachten om aan boord te gaan. Bij het inchecken hebben we een formulier gekregen dat we moeten laten zien als we aan boord gaan. Als je het schip binnenstapt, loop je eigenlijk gelijk de Galleria Virtuosa op dek 6 binnen. Prachtig! En kijk dat enorme scherm op het plafond eens. Ramon en ik zullen hier nog regelmatig terugkomen. Nu eerst naar onze kamer om onze cruisepassen op te halen. We hebben een aantal weken voor onze cruise een status match gedaan bij MSC. We hadden al aardig wat cruises gemaakt met NCL
En MSC heeft daarom onze status bij MSC Voyager Club op Gold gezet. De Gold status biedt je allerlei voordelen. We kunnen pas om 2:30 in onze kamer, dus tot die tijd lopen we nog even met onze handbagage. Ook door het Marketplace buffetrestaurant. Dit is onze lunch. Er was veel keus en het was lekker eten. Op een gegeven moment wordt iedereen opgeroepen om naar zijn kamer te gaan om de veiligheidsinstructie te bekijken. Bijzonder, maar het werkt eigenlijk heel goed. Op de tv in je kamer bekijk je de film met de veiligheidsinstructie. Daarna moet je naar een telefoonnummer bellen om te bevestigen dat je de veiligheidsinstructie hebt gekeken. Daarna moeten we ons met onze cruisepas melden bij onze assembly station. Dit is de plek waar we moeten verzamelen in geval van een calamiteit. Waar dit is staat op je cruisepas, op de binnenkant van de deur van je hut en op je MSC-armband als je die hebt aangeschaft. Je meldt je bij het personeel, daar wordt geregistreerd dat je bent geweest. En dit kan overigens alleen met je cruisepas en niet met je MSC-armband als je die hebt aangeschaft. Want ze kunnen het in geval van calamiteiten niet scannen, ze moeten je pas kunnen lezen en op een lijst kunnen overschrijven. Nadat je bent geregistreerd kan je cruise beginnen. Als je door de Galleria Virtuosa loopt, zie je prachtige projecties op het plafond. Vandaag zijn het walvissen en dolfijnen die over je heen zwemmen. We kunnen er naar blijven kijken. Op de MSC Virtuosa bij de Spacebar hebben ze ook een robot barkeeper genaamd Rob. Helaas hebben we de robot niet in actie gezien, waarschijnlijk door een technische storing. 'S Avonds gaan Ramon en ik naar de show Wake Me Up. Verschillende gouden ouwen worden uitgevoerd met een mooie show eromheen. Als je het theater verlaat, begint er ook vaak een domeshow. De domeshows zijn erg mooi. Je blijft naar boven kijken. In deze show lijkt het net of je in een soort onderzeeër zit. Op een gegeven moment gaan de luiken open en word je omgeven door een groot aantal zeemeerminnen. De show loopt op het einde en we gaan door naar onze hut om ons klaar te maken voor het avondeten. We hebben de late zitting en eten elke avond om 7:15 in het Minuetto restaurant op dek 6 aan de achterkant van het schip. Nog even op ons balkon genieten van de zonsondergang. De eerste keer dat je naar de main dining room gaat, word je begeleid door de ober naar je tafel. Wij hebben tafel 380. De rest van de cruise is dat de tafel waar we tijdens het avondeten moeten zitten. En onze obers heten Nelvis Oliveira uit India en Homshwari Lokun uit Mauritius. Nelvis is onze hoofdober en Homshwari is onze assistentober. Het eten was erg lekker en de porties waren precies groot genoeg. Als je met de lift gaat, dan moet je op deze display aangeven naar welke etage je wil. Nou, stel, we willen naar de Agade Kemhol.
klik je 16, dan krijg je de A in dit geval in beeld. En dan gaat het licht branden bij de lift Arnhem. Na het eten gaan we nog even naar het amusement park op dek 16. Hier heb je de arcade games, de XD-bioscoop, bowlen, VR en de Formule 1 simulator. We hebben voor de cruise een funpas aangeschaft voor €80 en kunnen daarmee voor £140 besteden in het amusement park. Daarnaast krijgen we door onze Gold status de eerste keer Formule 1 simulator gratis en daarna 50% korting. Ben je er klaar voor? Ja, zeker. Ramon mag ook mijn ritje in de Formule 1 simulator gebruiken, want ik denk dat ik niet meer uit die Formule 1 wagen kan komen als ik er eenmaal in zit. Want Ramon kwam er al bijna niet meer uit. Ramon kan zich dus nog even uitleven in de Formule 1 simulator. Als je dit soort dingen leuk vindt om te doen, dan raden we je aan om ook vooraf een funpas aan te schaffen. Prijzen zijn aan de hoge kant, dus de £140 gaat redelijk snel op. En als je aan boord een funpas koopt, dan betaal je meer. De Formule 1 kost £11, de XD-bioscoop £10, bowlen £25 voor een half uur en £45 voor een uur. En VR kost £12. Voor de XD-bioscoop hebben ze regelmatig een actie waarbij het £8 kost in plaats van £10. Na de Formule 1 simulator gaan we in de XD-bioscoop. Thank you. In de XD-bioscoop beweegt je stoel mee met de actie op het scherm. Daarnaast krijg je een geweer in handen waarmee je bijvoorbeeld zombies neerschiet. En je hebt een 3D-bril op, zodat je ook diepte ziet. Erg leuk. We hebben dan ook alle films geprobeerd. Later in de week gaan we ook bowlen en gaat Ramon de VR met Ghostbusters uitproberen. Nu gaan we nog even flipperen en daarna gaan we naar onze hut. Het schip vaart ondertussen verder naar Zeebrugge. Wat is cruisen toch geweldig? Vandaag zijn we pas om 11 uur in Zeebrugge. Genoeg tijd dus om rustig aan te doen. Ik ben er echter vroeg op en ga zwemmen. 'S Morgens is het namelijk heerlijk rustig en je hebt het zwembad bijna voor jezelf. Ook buiten is het erg rustig. Ik moet er wel bij zeggen, het is ook best wel koud, dus dat zal ook meespelen. Op dek 16 zijn er nog van dit soort langwerpige jacuzzi's. Ook weer helemaal leeg. Ik zou er bijna in kunnen gaan zwemmen. Vanuit de jacuzzi heb je ook prachtig uitzicht over het water. Ik ben weer teruggegaan naar onze hut om te douchen en om te kleden. Cindy staat al klaar op het balkon om te kijken hoe de haven van Zeebrugge binnenvaren. Tijd om te gaan ontbijten. Oeps. Nou, we staan nu buiten bij het restaurant te wachten tot we wat kunnen gaan eten. Zoals je ziet zijn we niet de enige, het is gewoon een hele file. We staan buiten het poldek. Dus ik ben benieuwd wanneer we kunnen eten en of we überhaupt nog kunnen zitten. Achteraf blijkt dat je via de ingangen aan de zijkanten van het restaurant gewoon naar binnen kan. Ook al ga je via de zijkanten naar binnen, het is nog steeds erg druk in het restaurant. Tip, loop gelijk helemaal door naar achteren. Dan kan je in principe hetzelfde krijgen qua eten, maar het is er relatief rustiger. Zoals je kan zien is er genoeg te krijgen. Voor de liefhebbers, je kan 's morgens vroeg ook bami, nasi of witte rijst eten. Ik moet er 's morgens niet aan denken, maar Ramon heeft het geprobeerd en hij vond het lekker. Van de wachtrij bij het buffet gaan we door naar de wachtrij om van boord te gaan in Zeebrugge. Hoi. Hi, we zijn vandaag in Zeebrugge en we gaan met openbaar vervoer van Zeebrugge naar Brugge. We gaan jullie laten zien hoe je tickets kan kopen en hoe je op een makkelijke manier naar Brugge reist. En dat is een stuk goedkoper dan als je een excursie via het schip boekt. De rij die je hier ziet is de rij voor mensen die een transfer hebben geboekt via het schip. Deze transfer brengt je voor £14 naar het station van Blankenberge. En vanaf dat station kan je op eigen gelegenheid met de trein naar Brugge. En dit is de rij waar wij in staan. Dit is de rij voor de gratis pendelbus van de Cruise Terminal. De Cruise Terminal heeft helaas maar 2 bussen ingezet.
Met zo'n schip als de Virtuosa is het best een uitdaging om al die mensen snel van het schip naar de cruise terminal te brengen. Bij het verlaten van de cruise terminal gaan we linksaf. En dan nog een keer links. Even netjes de straat oversteken via de zebra. En daarna lopen we weer verder dezelfde kant op. We blijven doorlopen totdat we bij deze T-splitsing komen met de spoorovergang. Na de spoorovergang gaan we rechtsaf. En nu is het eigenlijk allemaal doorlopen totdat je bij de Spar supermarkt komt aan de rechterkant van de weg. We gaan dagtickets kopen voor de bus naar Brugge bij deze Spar. €9 voor 24 uur met de lijn. Dus we gaan ze even halen, dan kunnen we op pad. Hallo, 2 tickets voor de bus, van die dagtickets. Nou, dit zijn dus onze vervoersbewijzen. Dat zijn dagkaarten om naar Brugge te gaan. Geschikt voor de tram en de bus van de lijn. En je hoeft het alleen maar eventjes binnen te scannen, net als de overchipkaart. Nou, een herkenningspunt is deze kerk. Want daar tegenover kan je de tickets kopen bij de Spar. En hier is dan, daar schuin tegenover de halte, richting de Pannen moet je gaan om naar Blankenberge te gaan om over te stappen op de bus richting Brugge. Dan moet je bus 40 hebben. Nou, daar komt hij dan, onze tram. Dan gaan we mee naar Blankenberge, waar we overstappen op de bus richting Brugge. We zijn net uitgestapt uit de tram, halte Blankenberge station. En dan gaan we nu naar bus 40 om naar Brugge te gaan. De halte van bus 40 naar Brugge is dus naast de tramhalte. Erg makkelijk. Nou, we staan nu bij de bushalte Het Zand bij perron A2. En we staan hier omdat hier de bus straks gaat vertrekken als we weer teruggaan. Om 5:30 en om 5:00 gaat de bus op door de weekse dagen terug. Dus we moeten weer bus 40 hebben als op de heenweg. Maar nu richting Blankenberge. De vorige keer dat we in Brugge waren, zijn we door het historisch centrum gaan lopen. Wil je hier meer van zien? Kijk dan onze YouTube-video Zeebrugge, Brugge en Blankenberge in 1 dag. Of bekijk onze cruise naar onder andere IJsland, Ierland en Zeebrugge. Deze keer gaan we een rondvaart maken. We stappen op bij de Nepomucenusbrug en varen over de Dijver richting de Onze Lieve Vrouwenkerk. Onderweg komen we onder andere langs het Kartuizerinnenklooster Sint Anna ter Woestijne uit de 14e eeuw. Tijdens de rondvaart kom je regelmatig een zwaan tegen. Erg mooie dieren. Rechts is het Gruuthuizenmuseum en voor ons de Bonifatiusbrug. En daar is de Onze Lieve Vrouwenkerk weer. Met haar 115,5 meter hoge toren kan je die vanaf bijna elke plek in het historisch centrum zien. Dit is het Begijnhof in Brugge. Brugge is een middeleeuwse architectuur, is prachtig om doorheen te varen. We varen weer terug richting de Bonifatiusbrug en komen langs deze bijzondere huizen. Het Donkere Huis is een middeleeuws huis uit de 15e eeuw dat er nog steeds erg goed uitziet. We hebben nog veel meer mooie dingen gezien tijdens de vaartocht. Welke kant je ook opkijkt, het is allemaal prachtig. Mocht je in Brugge zijn, dan raden we je zeker aan om zelf een rondvaart te maken. Erg leuk. We gaan na de rondvaart nog even naar de Grote Markt in Brugge. Chez Vincent, waar we de vorige keer Belgische friet hebben gegeten, is er helaas mee gestopt. We hebben daarom deze keer bij een frietkraam op de Grote Markt friet gekocht. Ook lekker. Vanaf de markt lopen we onder de middeleeuwse klokkentoren Belfort door naar de bushalte en gaan we terug naar het schip. S'avonds op het schip gaan we weer eten bij Minuetto.
We hebben weer heerlijk gegeten en gaan na het eten door naar de Carousel Lounge voor de show Alchemea. Voor deze show moet je bijbetalen. Als je vooraf tickets koopt zoals wij hebben gedaan, dan kost het €10 per persoon. Een cocktail is inbegrepen in deze prijs. De show is een soort Cirque du Soleil show met veel acrobatiek en bijzondere kleding. We vonden vooral het deel erg indrukwekkend waar een paar gasten bewogen als een robot en bewegingen maakten die je niet voor mogelijk acht. Alleen al voor dit optreden zou je zo weer naar de show gaan. Bij de ingang van het buffetrestaurant stond deze scooter. De schermen in de buurt van de trappen en liften kan je gebruiken als een uit de kluiten gewassen tablet. Je kan zien wat er die dag te doen is, hoe laat en waar en hoe je er moet komen. Best handig. S'avonds zijn we nog naar de late night show van Jack Glanville geweest. Jack Glanville is een comedian. Wij vonden hem erg leuk. We zijn nu in Rotterdam en achter me is de MSC Virtuosa. Naast de Erasmusbrug aan de Wilhelminakade. We zijn vandaag in de gelegenheid om heel de dag Rotterdam in te gaan en allerlei activiteiten te doen, maar dat doen we niet. We gaan zoveel mogelijk tijd aan boord doorbrengen. De cruise terminal van Rotterdam is op loopafstand van het centrum van Rotterdam. Je hoeft in principe alleen maar de Erasmusbrug over te steken. Rotterdam is een erg leuke stad. Vanuit Vlissingen is Rotterdam goed te bereiken met de trein of met de auto. We besluiten daarom nu lekker te genieten van een relaxte dag aan boord. Omdat de meeste mensen wel aan wal zijn gegaan, is het lekker rustig op het schip. 'S Morgens gaan we ontbijten bij Minuetto. Het à la carte restaurant waar we 's avonds ook eten. 'S Morgens heb je niet dezelfde tafel als 's avonds. Je wordt daarom door een ober begeleid naar een tafel. We kwamen naast een ander stel te zitten waar we gezellig mee hebben zitten kletsen. We zijn daardoor helemaal vergeten om foto's van ons ontbijt te maken. Daarom laten we de menukaart zien van het ontbijt, zodat je een idee hebt wat je 's morgens allemaal kan kiezen in het à la carte restaurant. Op de Virtuosa zijn 3 hoofdrestaurants. Minuetto, waar wij 's avonds eten, de Symphony en de Opera. Voor de cruise word je ingedeeld bij een van deze restaurants en heb je de vroege of de late zitting. Per restaurant verschillen de tijden van de vroege en de late zitting, maar het zijn wel vaste tijden. Je kan dus niet zelf bepalen hoe laat je gaat eten in het hoofdrestaurant. Dit is het Symphony restaurant. Mocht je overigens ingedeeld zijn bij de vroege zitting en je wilt naar de late zitting of andersom, dan moet je aan het begin van de cruise naar het Symphony restaurant gaan om dit te laten aanpassen. Tegenover het Symphony restaurant zit het Opera restaurant. In alle 3 de restaurants wordt 's avonds hetzelfde geserveerd. Dit is de fotogallery op de MSC Virtuosa. Op de MSC Virtuosa printen ze nog alle foto's uit en worden deze geplaatst in een soort afgeschermde wanden. Je kan de foto's ook digitaal bekijken op verschillende schermen in de ruimte. Wel bijzonder dat een cruisemaatschappij die op meerdere vlakken stappen probeert te maken voor het milieu, dan toch nog alle foto's print. Vanuit de fotogallery loop je de Galleria Virtuosa op met restaurants, bars en winkels. Eén daarvan is l'Atelier Bar & Art. In deze bar kan je reserveringen maken voor specialiteitenrestaurants en shows in de Carousel Lounge. Dat doe je bij de balie waar je die meneer en mevrouw ziet staan. Achter deze personen is de ingang van het Indochine restaurant. In Galleria Virtuosa heb je ook Jean-Philippe Crêpe en Gelato. Hier kan je, zoals de naam al doet vermoeden, crêpes en ijs bestellen. De ijsjes zijn hier overigens enorm groot. Als je nog verder loopt, kom je bij Jean-Philippe Chocolat et Café. Bij deze 4 zuilen kan je eigen chocoladeteig ontwerpen. Dan moet je eerst even je eigen taart selecteren. Je kan kiezen met aan de ene kant het schip of gewoon blanco. Nou, we gaan er een cadeau geven met het schip erop. In melkchocolade. Ja, je kan allerlei toppings kiezen. Maar we gaan in dit geval geen toppings nemen. Zie je? Volop keus. En je kan dan zelfs een boodschap kiezen. Je kan ook zonder, maar goed, met is natuurlijk leuker als je dat geeft. En je hebt allerlei voorgeprogrammeerde dingen die je kan kiezen, maar je kan er ook een maat maken, want wij gaan hem in het Nederlands doen. Bedankt.
Speciaal voor mijn vader, omdat hij voor onze kat heeft gezorgd. Ja, kijk. Melkchocolade met het schip erop, met de tekst bedankt. Deze op maat gemaakte chocoladereep kost 11,16 pond, inclusief belastingen. Je rekent van tevoren af. Betalen doe je met je cruisepas of met de MSC-armband. We kregen het bonnetje mee. Met het bonnetje konden we de reep aan het eind van de dag ophalen. Ze hebben hier echt van alles van chocolade. Je kan er eventueel ook gaan zitten en er een drankje bij bestellen. Hou er rekening mee dat je voor alles moet bijbetalen. We lopen nog iets verder en komen bij de Virtuosa Bar en Lounge. In deze bar zijn regelmatig live optredens. Als je dan nog verder naar voren loopt, dan kom je in het theater van de Virtuosa. Het theater is verdeeld over dek 5 en 6. We hebben geen één keer gehad dat het theater vol zat en mensen er niet meer bij konden. Voor kinderen, jong en oud is op de Virtuosa een groot waterpark. De meeste mensen zijn aan de wal en de rest van de mensen vindt het waarschijnlijk te koud. Dus ik heb het hele waterpark voor mezelf. Op de MSC Virtuosa zijn er 3 glijbanen. Bij 2 van de 3 ga je met een band van de glijbaan af. Bij de linkse van deze 2 glijbanen is het water verwarmd. Met dit weer is dat toch wel lekker. Bovenin zie je me door de glijbaan gaan. Oké, die was leuk. Op naar de volgende. Volgens mij is deze ook verwarmd. Het water is in ieder geval niet koud. Het is even lastig om over het randje te komen, maar als je er eenmaal overheen bent, dan is het met zo'n band van de glijbaan eigenlijk wel een stuk relaxter. Ook leuk, maar de eerste vond ik leuker. Nu de laatste glijbaan. Daar ga je zonder band vanaf. Na een kort stukje glijbaan kom je in deze kom terecht. Door de snelheid maak je daar nog een rondje en kom je in de kom langzaam tot stilstand op de platte bodem. Deze glijbaan is ook wel leuk, maar de eerste vind ik nog steeds het leukste. Mocht je de glijbaan met de kom ook willen doen, houd dan je handen achter je hoofd als je er vanaf gaat. Op het moment dat je van de glijbaan de kom inschiet, zak je namelijk ineens naar beneden en als je je handen dan niet achter je hoofd hebt, dan krijg je een klap in je nek. Naast de glijbaan is er ook nog dit deel van het waterpark waar je op allerlei manieren behoorlijk nat kan worden. Heel leuk gedaan. Dit is dan wel de leukste. Een hele grote emmer wordt gevuld met water. Als die bijna helemaal vol is, kiep je op en krijg je als je eronder staat een enorme plens water over je heen. Can I film you? Na het waterparadijs gaan we door naar het buffetrestaurant voor de lunch. MSC staat bekend om zijn lekkere pizza's. Deze worden van 's middags tot 's avonds laat vers gemaakt. Deze vriendelijke meneer laat even zien hoe ze dat doen. En daar is die dan. De pizza is inderdaad erg lekker. Naast pizza hebben ze ook nog een heleboel andere lekkere dingen tijdens de lunch. Hierbij een kleine selectie van wat er allemaal te krijgen is. De dag in Rotterdam zit er weer op. De trossen worden losgegooid en de Virtuosa begint langzaamaan achteruit de haven van Rotterdam uit te varen.
Rotterdam is een van de leukste havens om uit weg te varen. Je hebt er echt van alles te zien. Af en toe komt er ook nog een watertaxi voorbij scheuren. Om je een indruk te geven van hoe groot de Virtuosa is, lopen Ramon en ik hier van het bovendek van het solarium naar het achterdek van de Virtuosa. Om het niet te lang te laten duren, voeren we de snelheid wat op. Op het achterdek is ondertussen een leuk feestje gaande met DJ Vigo. We nemen het er nog even van en nemen allebei een cocktail en genieten nog even van het vertrek uit Rotterdam. 'S Avonds kunnen we de chocoladereep gaan halen die we voor mijn vader hebben laten maken. Dit hebben we besteld. De reep ziet er indrukwekkend uit en is leuk verpakt. Echt leuk om als cadeautje te geven. Achteraf was het lekkere chocolade. De reep is wel een beetje aan de dunne kant. Als je van winkelen houdt, dan kan je je hart ophalen aan boord van de Virtuosa. Loop maar eens even met ons mee, want er is van alles te krijgen. Audioapparatuur. Kleding uiteraard. Tassen en zonnebrillen. Sieraden en juwelen. Horloges. Bij speciale promoties is er gratis drank. En nog meer tassen. Als je dacht dat dat het was, dan heb je het mis. Er is namelijk nog meer. In deze winkel kan je drank kopen, maar bijvoorbeeld ook tandpasta en zonnebrand. Ze verkopen er helaas geen tandenstokers, maar wel dit. Vanavond gaan we bij een specialiteitenrestaurant eten, namelijk het Mexicaanse restaurant Hola. Je kan in Hola à la carte eten en je kan voor all you can eat kiezen. Wij hebben all you can eat geboekt op de eerste dag van onze cruise en hebben hiervoor £21,95 per persoon betaald. Als je vooraf boekt voor de cruise, dan is het iets goedkoper. Het restaurant is leuk ingericht en het voelt echt als een Mexicaans restaurant. We hebben ervoor gekozen om ons te laten verrassen. Je krijgt dan verschillende gerechtjes aangeboden. We hebben van alles geprobeerd. Het was weer erg lekker, vooral het toetje dulce de leche. In het atrium treedt regelmatig een band op. Het ziet er prachtig uit zo met die Swarovski kristallen trappen. We gaan met de panoramalift in het midden van het schip naar dek 11. Je kan vanuit deze lift naar buiten kijken terwijl je naar boven of naar beneden gaat. Erg leuk.
Op ons balkon genieten we nog even van de zonsondergang. En daarna gaan we naar de Silent Disco. Bij de Silent Disco krijgt iedereen een koptelefoon op waarop de muziek te horen is. Er zijn verschillende kanalen met verschillende soorten muziek. De meeste mensen kiezen voor dancemuziek, oftewel de rode kleur. Het rode kanaal is ook het kanaal waarop DJ Vigo en de MC te horen zijn. Als je de koptelefoon op hebt, dan is het gewoon een geweldig feestje. En met de dancemuziek die Ramon onder dit stukje heeft gezet, ziet het er ook nog goed uit. Maar dit is hoe de omstanders het zonder koptelefoon ervaarden. Erg grappig. Hoi. Hoi, vandaag zijn we in Frankrijk aangekomen, in de plaats Cherbourg in Normandië. En we zijn hier nog nooit geweest, dus we zijn erg benieuwd wat dit plaatsje ons gaat brengen. We gaan op eigen houtje op pad, dus we gaan jullie in dit filmpje meer hierover laten zien. Tegenover de cruise terminal heb je dit. Het is de entree van Cité de la Mer. Cité de la Mer, Stad van de Zee, is een maritiem museum in Cherbourg. Het bevat onder andere de Redoutable, de eerste SSBN-onderzeeër van de Franse marine, die je als bezoeker van het museum kan bezoeken. We houden het bij deze ruimte waar allerlei diepzeevoertuigen worden getoond. Die zijn ook al zeer indrukwekkend. Onderweg richting het centrum van Cherbourg komen we langs dit monument voor de slachtoffers van Leopoldville. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werd dit schip op kerstavond, 24 december 1944, in het kanaal getorpedeerd door de U-486 op circa 5 mijl van Cherbourg. Van de 2235 Amerikaanse soldaten zijn er 763 omgekomen. Er tegenover is het Monumento Disparu en Mer, ter nagedachtenis aan vissers die tijdens hun werk op zee zijn omgekomen. We lopen weer verder en komen langs deze mooie street art. Voordat we verder richting centrum gaan, gaan we eerst naar het winkelcentrum. Ik ben namelijk mijn tandenstokers vergeten en dat is net iets dat ze niet aan boord verkopen. We lopen verder naar het centrum en gaan een rondrit maken met paard en wagen door Cherbourg. Daar komt hij al aan. Je kan kaartjes kopen bij de koetsier als je instapt. We hebben een hele bijzondere koetsier, een met 4 pootjes en een staart. Gelukkig houdt hij alles goed in de gaten. Dat moet goed komen. Daar gaan we dan. Onze koetsier heeft zijn menselijke hulpje aan het werk gezet en we beginnen aan de rondrit. De rondrit met paard en wagen is een aanrader, zeker met zo'n leuke koetsier. Terwijl je op je gemakje in de wagen zit, kom je langs allerlei bezienswaardigheden van de stad. In de verte is het monument van Napoleon zichtbaar. Speciaal voor de cruisegasten wordt er nog een rondje gemaakt op een plek waar je het beste uitzicht hebt op de Virtuosa. We rijden nog een keer langs het monument van Napoleon. En langs Basilique Sainte-Trinité. We zijn alweer bijna aan het eind van de route. Nog even de koetsier bedanken. Helaas was het 's morgens behoorlijk koud in de wagen, dus na de rondrit gaan we even opwarmen bij Le Crêperie du Quai.
Na de lekkere Franse lunch gaan we nog even rondlopen in Cherbourg. Dit is rechts het oude deel van het ziekenhuis Centre Hospitalier Louis Pasteur. En links Église Saint-Clément. De eerste steen van het ziekenhuis werd gelegd op 20 november 1859 en het opende haar deuren in 1860. Vroeger waren de gebouwen toch veel mooier? Aan de overkant staat de kerk Église Saint-Clément. Deze kerk werd gebouwd tussen 1853 en 1856 in Grieks-Romeinse stijl. We wandelen nog een stuk en komen weer langs Basilique Saint-Trinité. Deze basiliek heeft een rijke geschiedenis die teruggaat tot de 11e eeuw. In 1921 kreeg de kerk de status basiliek. Schuin tegenover de basiliek is het monument voor Napoleon. Napoleon I gaf in 1803 als eerste consul het startschot voor een grootschalige heropleving van het militaire havenproject in Cherbourg. Het project leidde uiteindelijk tot de aanleg van de langste kunstmatige haven ter wereld, beschermd door 3 forten en een indrukwekkende zeedijk. Na Napoleon lopen we door naar de grote haven van Cherbourg. Je kan over de kademuur lopen langs de haven. Vanaf het laatste deel heb je dan een prachtig uitzicht over de Virtuosa en de oude cruise terminal uit de jaren 30. Vroeg vertrokken hier oceanliners richting Amerika, waaronder de Titanic, die in 1912 in Cherbourg aanmeerde om passagiers op te pikken. Op de terugweg lopen we langs deze borden van Cherbourg. Leuk om even een paar foto's bij te maken. Voordat we weer terug naar het schip gaan, willen we nog naar het Emmanuel Liais Park. Het kasteelachtige gebouw in dit park is het Museum Emmanuel Liais, een historisch gebouw dat ooit ook zijn woonhuis was. Emmanuel Liais was astronoom, ontdekkingsreiziger en burgemeester van Cherbourg in de 19e eeuw. Hij richtte in 1885 dit prachtige park op met allerlei exotische planten en bomen. We lopen weer terug naar het schip en nemen aan boord nog een lekkere cocktail. We hebben immers een drankenpakket en dit soort drankjes zijn daarbij inbegrepen. Ik help de lezende robot nog even met de studie en daarna gaan we door naar Minuetto voor het avondeten. Ik kon niet kiezen tussen lamb madras curry en prime beef sirloin English cut. Ik koos uiteindelijk voor beef sirloin en als verrassing had Home Schwarry geregeld dat we ook het lamsvlees kregen, zodat we die samen konden proberen. Heel fijn. Na het avondeten gaan we naar de ABBA Tribute Show, waarin de grootste hits van ABBA voorbij komen.
goed gedaan en leuk om al die gouden ouwe weer te horen. Na ABBA gaan Ramon en ik nog door naar de White Party in Galleria Virtuosa. Omdat het op YouTube problemen kan geven als je alle originele nummers laat horen, zet Ramon er nu een ander muziekje onder. Het was een heel leuk feestje. Nog eens even kijken in Masters of the Sea. Het ziet er gezellig uit. Helaas is er geen plek meer om even te gaan zitten. Ramon en ik gaan daarom weer naar onze hut. Morgen is het alweer de laatste dag. De tijd is voorbij gevlogen. Vandaag ben ik weer vroeg op om te gaan zwemmen. Het is weer heerlijk rustig. Ik ga ook nog even zwemmen in het zwembad achter op het dek. Dit zwembad is overigens behoorlijk koud. Snel door naar de warme jacuzzi 1 dek hoger. Heel de jacuzzi voor mezelf en uitzicht over zee. Wat wil je nog meer? Ramon en ik gaan samen nog even in de langwerpige jacuzzi bovenop het dek. Kijk je uit, Ramon? Hierna volgt een verkorte rondleiding van onze balkonhut. Wil je de volledige rondleiding met onze adviezen en aanbevelingen zien? Kijk dan naar onze video Rondleiding MSC Virtuosa Deluxe Balkonhut 11144. Welkom in onze balkonhut. Ik ga jullie nu een rondleiding geven. Ik neem jullie gelijk mee de badkamer in. Het is een kleine badkamer, maar groot zat. Je hebt wat je nodig hebt. Een douchecabine met bovenin ook een waslijntje voor je natte badkleding te laten drogen. Altijd handig. Het toilet. Je kan je badhanddoeken hier zo ophangen. Die worden niet vanzelf ververst. Als je wil dat ze ververst worden, moet je ze op de grond gooien. En dan krijg je de volgende dag schone van de steward. Nou, dit is dus de rest van de kamer. Dit is het tweepersoonsbed. Met ieder 2 kussens. En hier is onze kledingkast. Nou, die kledingkasten zitten dus een paar planken in om wat neer te leggen. 3 laden voor kleding en spullen in te doen. En dan een kleine kluis. Helaas past er geen laptop in of grote telelens bijvoorbeeld. Maar goed, als je niet veel bij je hebt, dan is het prima. Nou, voor de rest hebben we dan hier zo een bank waar je lekker op kan zitten. Als je gewoon een boek wil lezen of bijvoorbeeld tv wil kijken. Ik moet eerlijk zeggen, we hebben nog geen één keer tv gekeken, nou, behalve dan de verplichte veiligheidstraining. Want als je aan boord komt, dan gaat dat via het tv-scherm. Kijk, hier, tv-scherm. Nou, dan is dit ons balkon. Nou, als het lekker weer is, vinden wij het heerlijk om op zo'n balkon te zitten. Maar we hebben echt koud weer gehad van de week. Dus tot onze grote spijt hebben we eigenlijk hier zo niet gezeten. Wat je hier hebt, 2 stoelen en of een voetenbank of een tafel. Het is maar net hoe je hem wil gebruiken.
En wij hebben dus vrij uitzicht. Als je op een ander dek hebt, kan je ook hebben dat je hier zo beneden bijvoorbeeld half tegen van die reddingsboten aankijkt of iets dergelijks. Dus het is niet altijd zo dat je vrij zicht hebt als je een balkon hebt. Maar dan heb je meestal ook dat je net wat minder betaalt over het algemeen. Nou, dit was het einde van de rondleiding door onze balkonhut. We gaan met de glazen lift naar het amusement park op dek 16. We gaan eerst bowlen. En zoals je ziet gaat het best aardig. De rest van de avond waren het alleen maar strijd natuurlijk. Ramon gaat de VR, oftewel Virtual Reality, nog proberen. Bij de VR krijg je een geweer en je krijgt een soort helm met VR-bril en koptelefoon. Vooraf krijg je de keuze welk spel je wilt spelen. Ramon heeft gekozen voor Ghostbusters. Ramon is even van de wereld. Op het tv-scherm boven Ramon kan je een beetje volgen wat er gebeurt. Ramon moet de spoken vangen met zijn geweer, dat werkt als een soort lasso, en deze vervolgens in ghost traps slepen. Nee, ik hoef de VR niet te spelen. Laten we nog een keer naar de XT-bioscoop gaan. Ramon gaat nog een keer in de Formule 1 simulator. We lopen via Galleria Virtuosa richting het theater voor de voorstelling Star Walker, een Michael Jackson tribute. In de show wordt niet live gezongen, het is playback. Het gaat vooral om de dansmoves en de show eromheen. Erg mooi gedaan. Aan het einde van de show, en waarschijnlijk ook omdat het de laatste dag is, komt een deel van het personeel de tribune op om afscheid te nemen. Als we het theater uitlopen, begint er weer een domeshow. Deze keer met fantasiefiguren, draken en ridders. Na de domeshow gaan we nog even rondkijken op het schip. Dan kunnen we jullie nog het een en ander laten zien. Dit is Kaito Sushi Bar op dek 7. Hier kan je verschillende Japanse gerechten bestellen waar je apart voor moet betalen. Naast Kaito Sushi zit Kaito Teppanyaki. Hier wordt een live kookshow gegeven met Aziatische gerechten. Je zit met z'n allen om een kookplaat heen waar de chef met allerlei trucs je eten bereidt. Naast de teppanyaki zit Butcher's Cut, een Amerikaans steakhouse voor de vleesliefhebbers. Alle 3 de restaurants hebben een terras met uitzicht op Galleria Virtuosa. Mocht je graag bij een specialiteitenrestaurant gaan eten tijdens je cruise, dan raden we je aan om vooraf een dining package te boeken. Aan boord betaal je al snel €50 per persoon en met een pakket betaal je tussen de €25 en €30 per persoon. Aan de overkant zie je het Il Campo restaurant. Dit is het hoofdrestaurant voor gasten van de Aurea-klasse. Het grote voordeel, vinden wij, is dat je daar zelf kan bepalen op welke tijd je gaat eten. Je bent dus niet gebonden aan vaste tijden. We gaan via de Swarovski kristallen trappen naar beneden naar de Infinity Bar op dek 5.
voor een cocktail. Op dek 5 vind je ook guest services. En aan het einde MSC Excursions en MSC Future Cruise. En dan is het alweer tijd voor de laatste keer avondeten in Minuetto. Ramon verwachtte dat de Saffron Seafood rijst zo lekker zou zijn dat hij er wel 2 op zou kunnen. Hij heeft ze dus allebei op, maar achteraf gezien was 1 genoeg geweest. Omdat het de laatste dag is van onze cruise, geven de obers aan het einde van de zitting een feestje. De gasten mogen ook meedoen. Het eten in het hoofdrestaurant is erg goed bevallen. Het is nog net geen celebrity, maar dat is dan ook een klasje duurder. Het eten was lekker en de porties waren precies groot genoeg voor ons. Onze obers Nelvis en Homshwari waren geweldig. Na de cruise vraagt MSC om een enquête in te vullen. Hierin wordt je ook gevraagd of er personeelsleden zijn die extra op zijn gevallen. Wij hebben Nelvis en Homshwari opgegeven. Naast Nelvis en Homshwari hebben we overigens ook Malek Mozambique uit Madagaskar genoemd. Zij heeft ons bijzonder leuk geholpen bij de XD-bioscoop en de Formule 1 simulator. Als je ook personeelsleden wilt benoemen, maar moeite hebt met de namen, vraag dan aan het personeelslid of je een naamplaatje mag fotograferen met je telefoon. Als je vermeldt waarom je dat wilt doen, vinden ze dat helemaal niet erg. Voor ons zit de cruise er na vanavond helaas weer op. MSC is ons erg goed bevallen, zelfs zo goed dat we na de cruise gelijk weer een cruise hebben geboekt voor juli 2025 naar Noorwegen, ook met de MSC Virtuosa. Als je deze video leuk vond, geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Wil je nog meer leuke video's kijken? Kijk dan eens op ons kanaal Dutch Travel Couple. Bedankt voor het kijken. Doei!